Friends and Family beleid van het kabinet stuit op veel weerstand. Volksgezondheid in coma en grondroof van parlementariërs. En Manica ziekenhuis wordt niet gesloten. Goeiedag, dit is Reginis TV Suriname van 15 februari 2023. Het nieuws voor 1 miljoen Surinamers. Surinaamse volksvertegenwoordigers stoorden zich tijdens de debatten van deze week aan het Friends and Family beleid van het kabinet. Opmerkelijk is dat vooral parlementariërs van de oppositie zich daar het luidst tegen uitspreken. Het voltallige parlement vindt dat het anders moet bij vooral staatsbedrijven. Die verworden tot familiebedrijven, doordat voornamelijk familie en vrienden van de politieke top in de leiding worden benoemd. Bovendien wordt het parlement niet geïnformeerd over deze bedrijven. Parlementariërs dringen al langere tijd aan op een debat over de parastatalen, maar tot nu toe maakt voorzitter Marinus B. geen haast daarmee. Ook Rabin Parmisser heeft kritiek. Hij sprak in het parlement van een chaotische situatie in het land. Hij wijst op de groeiende armoede en de criminaliteit die hierdoor toeneemt. De volksgezondheid ligt volgens Parmisser in coma. Pasgeboren kinderen worden hier het slachtoffer van en de voedselveiligheid is in gevaar. Tegelijkertijd nemen nepotisme en corruptie ongeremd toe. Ordinaire grondroof door leden van de coalitiepartijen wordt gelegaliseerd met gelegenheidswetgeving. Parmisser drukte de regering op het hart alles eraan te doen om de rust terug te brengen en transparanter te zijn. Het is absoluut niet waar dat het Wanica ziekenhuis zal worden gesloten. Dat zegt gezondheidsminister Amar Ramadin. Assembleelid Melvin Bouva beweerde gisteren in het parlement dat de regering van plan was het regionaal ziekenhuis Wanica op te doeken. Dat zou een dag eerder aan de orde zijn gekomen tijdens een vergadering met het personeel. Ramadin noemt het verhaal een grove leugen en zegt dat Bouva onrust wil creëren in de samenleving. Het Wanica ziekenhuis werd gebouwd met een Chinees krediet en werd tijdens het kabinet Boutersen opgeleverd. Melvin Bouva benadrukt dat het geen NDP ziekenhuis is en zegt dat hij niet zal toestaan dat het ziekenhuis wordt ontmanteld. Bouva wees erop dat het voortbestaan van ook het Marwina ziekenhuis en het Atjoni ziekenhuis in gevaar is. Tot zover het Regionieuws TV Suriname. Wilt u dagelijks op de hoogte blijven? Download onze app Regionieuws TV en nieuws melden, dat kan ook. Stuur uw berichten naar suriname@regionieuws.tv. En als u via YouTube kijkt, vergeet u niet u te abonneren. Dank voor uw aandacht en blijf vooral gezond.